Hey, wat leuk dat je kijkt naar de video's van Speelleercentrum Het Heibos. Voor deze opdracht heb je alleen maar watten nodig. Je kunt het ook doen met auto's, snoepjes of met knikkers. Als je maar kan splitsen en samen delen. Hoi, vandaag gaan we sneeuwballen splitsen. We gaan kijken hoeveel sneeuwballen we hebben en of we ze samen kunnen delen. Dus we gaan ze opsplitsen. Nu heb ik 10 sneeuwballen. Tel je mee? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sneeuwballen. Nu gaan wij samen sneeuwballen gooien. En dan gaan we ze splitsen. Ik begin met 4 sneeuwballen. Dus ik leg er even weg. Zo. Nu heb ik 4 sneeuwballen. We gaan samen gooien. Dus ik wil wel evenveel. Jij en ik. Hoeveel krijg jij er? Als we 4 gaan splitsen. Even kijken. Ik krijg er 2. En jij krijgt er 2. Dan hebben we er allebei evenveel. Nu gaan we 6 sneeuwballen verdelen. We zijn weer met z'n tweeën. En ik ben benieuwd of dat jullie weten hoe we deze kunnen verdelen. Wel eerlijk verdelen. Dus ik ga even met jullie meekijken. Ik heb er 6. En we zijn met z'n tweeën. Ik weet het. Jij krijgt er 1, 2, 3. En ik krijg er 1, 2, 3. Want 3 erbij 3 is samen 6. Nu gaan we 6 sneeuwballen verdelen met z'n drieën. Dus misschien met papa, mama en met jou. Of maar met z'n drieën. Dus ik heb 6 sneeuwballen en we zijn met 3. Hoe gaan we die verdelen? Weet jij het? Oké, even kijken. Twee voor jou. 2 voor papa. En 2 voor mama. Dan hebben we ze met 3 verdeeld. Eerlijk verdeeld. Probeer het thuis ook maar eens. Succes! En nu de laatste. Ik heb 10 sneeuwballen. En die gaan we verdelen met z'n tweeën. Even kijken. Hoe gaan we dit doen? Weet jij het al? Ik ga eens even kijken. We hebben er 10. 1, 2, 3, 4, 5. En 1, 2, 3, 4, 5. Is het nu eerlijk verdeeld? 5 voor jou en 5 voor mij. Juist. Goed gesplitst. We hebben 10 gesplitst. 5 voor jou. En 5 voor mij. Probeer het thuis ook maar eens. Met een beetje watten. Rollen. Sneeuwballen maken. En kijken of jij samen met papa of mama sneeuwballen kan splitsen. Zet hem op. Probeer samen thuis te oefenen. Pak bijvoorbeeld een zakje snoepjes. En ga deze samen splitsen.